zou hij wel boos worden hoor. De tweede keer, dat is meestal vervelend. Dus, je mag ook even boos zijn hoor. Zo. Dan gaan we jou aan. Het rooster. Nou, dat ging goed. Goed gedaan hoor, Johan. Ja? Dus dat was eigenlijk niet zo eng om te kijken. Nee, het valt wel mee toch? Hij zit erin. Het is maar een prikje. Nee? Nou, dan zou ik zeggen, kom over ongeveer 3 maanden weer terug. Dan is hij 7 maanden ruim. En dan komen jullie bij de dokter. En die vertelt jullie weer wat meer over voeding en alles wat erbij hoort. Oké. Ja, dus verder hoop ik dat hij vandaag niet ziek wordt. Het kan natuurlijk zijn dat hij over 3-4 uur zich niet zo lekker voelt. Een beetje wat zenuwen, een klein beetje verhoging krijgt. Ja, het kan ook zijn dat het goed gaat. Nee, nog geen reactie. Dat is alleen maar fijn. Hij heeft zijn speen verloren, denk ik. Ja, die valt uit zijn mond. Is er nog een voer? Ja, doe maar.